Hey, voordat we beginnen aan de aflevering, hier een belangrijke mededeling. Helaas is meer dan 50% van jullie niet geabonneerd. Ja, dus abonneer snel op de Videocorner podcast. Hiermee help je niet alleen ons, maar ook jezelf door niks te missen. Je kunt ons vinden op YouTube, Spotify en Apple Podcast. Dankjewel en door naar de aflevering. What does Marcellus Wallace look like? As far back as I can remember, I always wanted to be a gangster. Yeah, baby! Yeah. Just leave it. But where? I have to return some videotapes. Yes, dames en heren, welkom bij een nieuwe aflevering van de Videocorner VHS Review. Mijn naam is Oron. Mijn naam is Mirza. En ik ben Hakan. En afgelopen vrijdag hebben jullie massaal gestemd op Bruce Lee's film The Way of the Dragon. Een 1972 film, geregisseerd door inderdaad Bruce Lee. Dus die gaan we vandaag bespreken. Yes. Tof dat jullie er zijn. Laten we snel beginnen. Jongens, Bruce Lee. Chuck Norris. We hebben vroeger allemaal wel eens van Bruce Lee genoten. Dus ik denk dat alle drie wel eens een beetje zo'n jeugdsentiment hebben in Bruce Lee. Toch wel een soort van held, toch? Ja. Ja. Toch? Ja. Een beetje iconisch. Iconisch. Iedereen heeft wel eens vroeger een karate kick uitgedeeld aan zijn broer, broertje. Of wat dan ook, weet je wel. En dan gewoon geluiden gemaakt. Ja. Dus, dus, een soort van wanneer nu, als je voetbal speelt. Oh, ik ben Ronaldo, ik ben Messi. Vroeger. Wanneer je ging Bruce, vechten, was je Bruce Lee. Was je Bruce Lee. Zeker. Ja, een geweldige vechter. Turned movie actor, kunnen we wel zeggen. Ja, klopt. Ja. Maar ja, waar ik het ook al had, die geluiden die je maakt. Dat is ook echt Bruce Lee. Ja, dat klopt. Dat is gewoon en, dat waren zijn films op het algemeen. Nou ja, vandaag gaan we het hebben over The Way of the Dragon. Wilt een van jullie kort toelichten waar The Way of the Dragon over gaat? Zal ik het doen? Ja, maar goed. Ja, okay. Eerste keer, ja. Nou, The Way of the Dragon. Het is overigens Bruce Lee's eerste en de enige, meen ik, film die hij zelf heeft geregisseerd. Okay. Hiervoor heeft hij dat wist ik niet. Heeft hij dozen of books, gelezen, gestudeerd. Mm-hmm. Om het aspect van filmmaken te leren. Alle bitjes en gedoe. Want er komt natuurlijk een hoop bij kijken. Script. Het script heeft hij ook zelf geschreven. Tijdens het regisseren, licht, geluid, camera, budget, enzovoort, enzovoort. Dus heeft hij heel veel over geleerd en heeft hij uiteindelijk de film gemaakt. Het is overigens niet zo'n super bekende film. Voor onder andere ook later in de episode zocht ik Rotten Tomatoes cijfer hiervan. Hij heeft geen Rotten Tomatoes pagina. Wat ik eigenlijk best wel jammer vind. Jammer. Toch wel een goede film. Misschien niet zijn beste. The Way of the Dragon. Bruce Lee is kung fu vechter. Chinese boxing. En hij wordt overgevlogen vanuit Hongkong. Omdat een maffiabaas uit de streek in Rome restaurant wil overnemen van zijn oom zijn restaurant of zoiets. Ja. Heel familiegebeuren. Ja. Ze zijn een beetje lastige mannetjes. Maar ja, ze moeten op een plek gezet worden. Ja. Wie bel je dan? De Ghostbusters. Of ik bedoel de Bruce Lee. Dus dat. En het is misschien wel toepasselijk. Laatste tijd. Heel veel Bruce Lee films op tv. Ook in de bioscoop recent een Bruce Lee film. Maar dat heeft allemaal te maken met het 50-jarige overlijden van Bruce Lee. Ja. Hij is dit jaar 50 jaar geleden overleden op 33-jarige leeftijd. Dat is niet heel erg oud. Dus dat, daar gaat de film een beetje over. Jongens, de film. Wat vonden we ervan? Ik had eigenlijk deze film eigenlijk niet eerder gezien. Dus ik had ook niet... ik ook niet. Het is niet zo super bekend. Nee, precies. We hebben dus in ons archief in zo'n 4-set... Ja. We dachten van, laten we gewoon eentje uitpakken. Nou, deze hebben we niet gezien. Laten we deze doen. Oké, dan doen we deze. Zo ging het gesprek een beetje. Ja, precies. Maar in ieder geval, ik vond het echt een leuke film. Leuk om te zien. Wat zo speciaal maakt, voor mij dan. Hij is niet zo lang, vind ik. Ja. Hij is best wel kort, maar er gebeurt zoveel in die korte tijd. Ja. Er gebeurt zoveel. En het is gaande. Het is gaande de hele tijd. Dat houdt je altijd bezig op een of andere manier. Ja. Dus dat, ja... Ik had niet echt een moment van dat mijn interesse in één keer wegging. Ja. Dus dat hield me wel vast de hele tijd. Ja, dat dus. Ja, ik sluit me een beetje aan bij Mirza. Ja. Want, de film duurt inderdaad niet lang. Er gebeurt heel veel. Maar ook op heel weinig plaatsen. De film speelt zich voornamelijk af in het restaurant. Mm. Inclusief, in het appartement. De restaurant.
Maar dat is dus ook het appartement? Nee, nee, nee. Het appartement is ergens anders, toch? Boven ergens. Vooral. Is dat niet boven het restaurant? Ja, oké. Okay, maar het is wel twee different setups. Ja, oké. Okay. De alley heb je nog, achter het restaurant. Ja, inderdaad. Dus, boss office heb je. Boss office en... De Colosseum. Colosseum, inderdaad. Mm, ja. Ja, ja, zijn echt, vergeleken met andere films, zijn het heel weinig eigenlijk. Ik denk misschien dat er niet... dat een groot gedeelte gewoon ergens in Hollywood in een studio is gefilmd. Ja, want alle ruimtes zijn een beetje fictief. Volgens mij zijn er twee scenario's in Rome echt gefilmd. Dat is één Colosseum. Ja, en die ene waar ze die met die meisje aan het rondwandelen zijn. Ja, dat, maar ook, dat stukje dat hij de entree van het restaurant, daar zie je duidelijk dat het Rome is. Oh ja. En voor de rest is het gewoon ergens in Hollywood in een loodse kamers gebouwd en daarin geacteerd, gespeeld. Ja, dat klopt. Opgenomen. Ja. Ja. Want ja, dat kwam ook door het feit dat ik eigenlijk dacht van ja, is Rome zo multiculti? Ik zag heel veel Amerikaanse figuren in Rome rondhangen. Dat waren niet echt Italianen. Nee, dat klopt. Ja, nee, okay, Je hebt een van de maffia. Mm. Die is iets getint. Iets boller. Echt met dat zwarte haar. Ja. Mm-hmm. Die ook op een gegeven moment tijdens het gevecht zegt... Mamma mia, zegt hij, weet je. Ja. Dat is echt... volgens mij was dat echt een van de enige Italianen. Voor de rest leek zeg allemaal Amerikaan. Ja, ik vond hem ook niet echt over een Italiaan. Ik vond hem ook eigenlijk meer een Amerikaan, die gast. Ik vond hem niet echt op een Italiaan lijken. Ja... Daar, ik vond hem ook niet op een Amerikaan lijken. Eigenlijk. Hangt een beetje tussen. Ja. Ja, het gaat om 1972, hè? Ja, zou er inderdaad. Dan ook heel veel toeristen zijn dan destijds in Italië? Als ze het in Italië zou doen? Ik bedoel meer van als je bijvoorbeeld wat realistisch probeert te maken. Als je dan kijkt, toeristen gaan niet daar met een mobster werken. Nee, dus het moet de lokale bevolking zijn. Maar was het toen al zo dat er allemaal Amerikanen, Ieren en zwarte mensen in Rome leefden... die allemaal aangesloten waren bij de maffia. Dit lijkt meer op zo'n groepje Amerikaanse bendeleden, weet je wel? Ja. En niet zozeer Italiaans. Klopt. Want dat speelt zich af in Rome, maar ja... lijkt niet echt op bevolking uit Rome. Het is de eerste film van onze Bruce Lee zelf, hè? Dus, ja. Kan foutjes hebben gemaakt. Hij kan foutjes hebben gemaakt, zeker. Jongens, vechtscène. Daar draait het voornamelijk om in de film. Die jonge knaapjes van het restaurant... die moeten het restaurant beschermen... maar die krijgen hier en daar allemaal klappen. Maar ja, dan denk ik bij mezelf... ja, wie de fuck gaat dan ook karate leren? Weet je wel? Yeah. Je moet kung fu leren. Chinese boxing. With bodies. Maar super vet. Super powerful kick heeft hij natuurlijk. En dan gaat hij die jongens... gaat hij dan op een gegeven moment... de fijne kneepjes van het vechtsport leren. Mm-hmm. Ik heb nog steeds een beetje het verhaal te vertellen van de film. Half. We gaan er samen doorheen. Ja, en dan inderdaad hier en daar worden die jongens ook beter enzovoort. Maar wat wel goed is gedaan aan het script is... in het begin word je gehind. Als je goed oplet. Want daar zegt die gast van... hey, we moeten niet vechten met die gasten. Ja. Want dat levert alleen maar problemen op. Mm-hmm. We gaan het op deze manier oplossen. Ja. Later in de film... wat je dan eigenlijk, als je niet goed hebt opgelet... dan is het echt een schrikmoment. Ja. Dan is er verraad. Ja, dat klopt. En als je dat in het begin niet goed hebt opgelet... zoals ik zeg, dan ga je schrikken van dat moment. Maar de oplettende kijker... die had dat kunnen verwachten. Ja. Maar in ieder geval, door. Ja, en dan uiteindelijk de big fight in de Colosseum... tegen Chuck Norris. Chuck Norris, inderdaad. Want de baas die zegt uiteindelijk ik niks. Ik herkende hem niet zonder zijn baard. Ja, hij is lang natuurlijk haar, ook wat jonger. Zonder baard. Ja. Maar in ieder geval, ja, die baas zegt van... ja, weet je, we gaan hun op een plek zetten... op de manier dat zij alleen kennen. Of de enige manier dat zij weten. Het is gewoon de dingen. En dan wordt de wereldkampioen kung fu vechter... in dat geval was het Chuck Norris, a.k.a. Colt in de film... Yes. werd dan ingehuurd om het uit te vechten tegen Bruce... Maar volgens mij was het voor een soort van trainingssessie. Want ze zijn eigenlijk sparmaatjes, hè? Ja, dat klopt. Ja, dus het was even gewoon een normale donderdag of zo. Ja, dat klopt. Maar die waren ook echt aan het sparren, hè? Want ze sloegen elkaar ook echt. Dat is de enige scène in de film waar ze echt met elkaar aan het vechten waren. Voor de rest is het acteerwerk. Als die trapt, dan springt die weg. Maar zij raakten elkaar echt. Weet je dat ze iets van 45 uur over die vechtscènes hebben gedaan?
En dat ja, bijna de helft van de script gewoon vechtscènes zijn. Ja, maar dan heb ik niet alleen daarover, weet je wel. Dat moment is ook een best wel groot ding. Want eerst gaan ze verder op in een zandbak vechten en dan komen ze in het Colosseum. Maar ook gewoon in die alleyway, weet je wel. Op kantoor van de baas gaan ze vechten. Dus dit en dat. Dus het is allemaal meer dan de helft van de script ongeveer is allemaal vechtscènes. Ja. En die vechtscène tussen Chuck Norris en dingen, die heeft 45 uur of zoiets geduurd. Jezus. Jeetje. Flinke conditie moet je dan hebben. Weet je dat de film ook compleet is opgenomen zonder geluid? Ja, dat viel me op. Ik dat dacht achteraf het geluid hebben ingehaald. Ja, want ik dacht toen ik hem keek, dacht ik echt van... Oh, het geluid is een beetje kapot of zoiets, dacht ik. Maar inderdaad, ja, natuurlijk... De technologie is niet zoals vandaag de dag. Maar je hoort wel bijvoorbeeld als een deur sluit. Dan hoor je zo. Maar dan hoor je hem bijvoorbeeld niet dichtslaan. Je hoort niet zo... Dat hoor je niet. Je hoort alleen maar... En dan valt de deur dicht en dan hoor je geen geluid. Ja, klopt. En dan hoor je bijvoorbeeld de bel van een winkeltje, weet je wel, wat bij de deur hangt. Hoor je gewoon te hard afgaan. Hoor je zo... Terwijl ze ergens achter in de restaurant zitten. Of iets te laat, weet je wel, dat hij al beweegt. Ja. En dan hoor je het geluid dan pas in. Maar dat is... Oh, je pakt even een hoesje erbij van Kijk. Chuck. We hebben hier een Chuck-segment. Juist. Want Hakan had hem niet herkend, zonder zijn baard. Ja, dat is met baard, zo herken ik hem. Dat is Chuck Norris. Jazeker. Maar hij is ook echt zelf ook gewoon fit, weet je wel? Ja, klopt. Dat ze sparmaatjes zijn. En, hij is hier buffed ook. Ja. Maar, zeg maar, hij moest zeg maar de villain voorstellen. Ja. Dus daarom moest hij ook aankomen. Dus, want dat was zeg maar het beeld. Bruce Lee is fit. Op die manier. Ja. En de villain, de slechterik, is altijd zeg maar de beetje dikkere. Wat de massive guy. De massive guy, ja, inderdaad. Juist. Gespierde op zich. Gespierde zin bedoel ik. Ja, ja zo. Ik hoop dat we in de toekomst ook een paar Chuck Norris films gaan kijken, man. Ja, dat is licht. We kunnen hem in een polletje gooien. Juist. En dan is het echt aan de kijker. Of we die film moeten kijken of niet. Zeker. Misschien blijft hij 10 weken hangen in onze poll. Jullie beslissen. Stem Chuck Norris. Elke vrijdag kunnen jullie inderdaad beslissen wat we gaan kijken. Inderdaad. Nee, maar ik wilde nog wat vertellen. Nu ben ik het een beetje kwijt. Dan. Zo, ik een haartje onder omhoog. Dat je iets over de film wil vertellen, of niet? Ja, over het geluid. En toen vertelde jij iets... Nou ja, laat maar zitten. Misschien kom ik er zo op. Even kijken. Wat was goed, wat was slecht? Zoals ik al zei, goed. Dat het gewoon lekker die story. Die ging maar door. Ja. Veel pieken. Dus de interesse, die was er gewoon de hele tijd voor mij dan. Hield me bezig. Wat slecht was. Misschien een beetje het eind of zo. Die scène van wanneer... Was wel ultimate boss fight, hè? Dat wel. Ja, dat wel. Ja. Dat is wel gewoon echt waar je precies van kijkt. Ja, dat klopt. Wel. Maar ook, ja, ik weet niet. Het einde van die baas die had... die uit zijn auto en dat die een paar van die mensen doodgeschoten. Ja. Zomaar stond de politie daar in één keer. Ja, dat klopt. Toen was het een hete daadje van dat hij 3 mensen vermoord had. Die man heeft ook nog een pistool in de hand. En dan politieagent niet eens schuilen of wat. Dan ook loopt hij heel naïef naar hem toe. Ja. Meneer, geef je over. Ja, precies. Dat dacht ik van, wauw. Oké. Dat was wel heel simpel. Ik kan me nog wel herinneren wat ik wilde zeggen. Ik kan de schot meenemen, ik heb het er binnen inderdaad. Tijdens de vechtscène is het bizar hoe fit Bruce Lee is. Hoe flexibel hij is. En dat deed me eigenlijk denken aan hoe vaak we Bruce Lee filmpjes op internet keken. Want die man was echt bizar gewoon. Opdrukken. Deed hij altijd zo met 2 vingers zo. Ja. Dan ging hij op 1 hand, ging hij zo opdrukken. Mm. Maar ook die 1-inch punch. Ken je dat nog? Dan zet je je hand op een object. Of ja, op de borst van iemand. Ja. Zo, als het ware. En dan is dit de distance. Mm-hmm. Dan maak je een vuist. Ja. En dan slaat hij met 1 zo'n vuist, met zo'n distance, slaat hij die man gewoon even rustig 10 meter achteruit. Ja, klopt. Gewoon die power die hij uit zijn vuist kan halen. Dat ze even weer verliezen en dat ze echt zo naar achteren gaan. Ja, zie je heel veel filmpjes van op internet. Ja, en hoe flexibel, weet je wel. De man die klapt zich dubbel als een boek. Ja, weet je wel. Staat hij daar warm met trekken. Heel vaak mensen die komen dan van, oh kijk, ik kan de 1-inch punch. En dan drukken ze wel. Maar bij hem zie je gewoon, als hij dit doet... En hij slaat, hij stopt hier. Ja. En dat komen sommigen doen. En die willen dat nadoen. Maar die drukken je eigenlijk weg. Yes. Die duwen jou weg. Ja, 1-inch punch. Klopt. Die man die stoot gewoon. Chinese boxing. Chinese boxing. Maar dat is ook zo mooi, hè. In het begin van de film. Dan zegt ze van... He's professional Chinese boxing. En dan zegt hij, no, I'm novice. I'm just beginner, weet je wel. Yeah. Maar als dat al een beginner is, hè, moet je nagaan. Als die man nu nog leefde
En hij was jarenlang doorgetraind. Nou, ja, maar dat was een script, hè? Ja, dat hij een beginner is. Klopt, maar hij kon het ook echt. Ja, nee. Maar, ja, en zeker. Dat op die leeftijd. Die man is op 33 jaar leeftijd overleden. Ja. Als die man nu 50 was geworden. Ja, maar dan zat er misschien die strength zat er niet meer in. Dan. Nee, oké, die kracht misschien niet. Nee, maar ik denk hij dat hij op zijn 40ste had hij wel echt de topkracht bereikt. Ik denk dat hij op zijn 30ste of zoiets een piek bereikt. Meestal is dat dan bij voetbal ook zo, toch? Na je 30ste bouw je af. Bij boksen ook. Bij vechtsport sowieso. Na je 30ste ga je een beetje afbouwen. UFC-vechters die komen op zijn 33ste nog binnen en kappen binnen 2 jaar weer. Dit is toch wel weer kung fu. Maar wat ook nog bizar is... Je kan je ervaring, je techniek en zo, maar die kracht, die power niet meer. Wat ook bizar is, zijn overlijden. Laten we daar maar niet over hebben. Dat is een beetje heel veel geruchten van hoe en wat. Ja. Maar hoe bizar hoe geliefd hij was... Want toen hij overleed, was er gewoon een ceremonie van 30.000 mensen kwamen daar. 30.000 mensen? Ja, in Hongkong. Zo. Dat valt wel mee. Als we gaan kijken, we hebben het over Oppenheimer gehad. Tijd. Als je kijkt hoe die man is onthaald in Pakistan voor het lekken van de uraniumrapport uit Nederland. Andere tijden. Andere tijden. Oh, andere tijden. Voor in die tijd. En daarna is hij overgevlogen naar Seattle. Daar is hij begraven. In Seattle, ja. Waarom? Oh. Weet je dat waarom? Ik heb geen idee. Ja, waarschijnlijk zijn vrouw toch, denk ik. Daar. Hij was Seattle Seahawks fan. En later, NFL-team. Later zijn zoon toch? Brandon Lee. Die is ook acteur geworden, volgens mij. Ja, was dat Bruce Lee, zijn zoon ook, die werd doodgeschoten op set? Er was toch nog iets? Want je had dan de Alec Baldwin Rust gebeurtenis. Mm. En toen werd er gezegd van ja, de laatste keer dat zoiets gebeurde, was volgens mij de zoon van Bruce Lee die op set was doodgeschoten. Dat zou kunnen, ik weet het niet meer zeker. Ik denk het wel. Ik weet niet, Jackie Chan misschien? Nee, niet Jackie Chan. Nee, ik denk wel Bruce Lee, Je hebt toch ook nog een Jet Li. Ja, je hebt ook Ip Man. Ik bedoel, Jet Li, Bruce Lee, zijn die gerelateerd? Het is Lee met dubbel E en die Jet Li was volgens mij L-I. Zeg maar. Ik ga even tussendoor ga ik even googlen, man. Google. Bruce Lee son. Def. Oh, kijk, er staat gelijk Def. Brandon, toch? Died in 1993. Ja, Brandon Lee. In Wilmington, North Carolina. From an accidental shotgun while shooting the film The Crow. Kijk. The Crow hebben we die hier niet liggen. Ja, die hebben we gezien zo net, hè? Langs Scarface. Scarface? Scream 2, sorry. The Crow. Ja, The Crow. The Crow. Brandon Lee, kijk, hier staat hij. Juist. RIP, dus kunnen we een keertje ook bespreken. Zeker, die gaat ook op de stapel. Die gaat ook op de stapel. Hakken, heb je nog iets voor op de stapel? Flodder in Amerika. De Titanic die staat... Flodder in Amerika, dames en heren. Top film. Kees Flodder, die laat zien hoe je geld moet verdienen... Met dropshippen. Toch met die olietanker op tak. Nee jongens, conclusie en rating. Conclusie en rating. Zal ik beginnen? Of? Begin maar. Zal ik eens een keer beginnen? Ah, kan ook. Ja, mag ook. Oké. Okay. Alweer. Ik vond het geluid wel matig. Ja. Verhaal was matig. Toch was het... Leuk om te kijken. En dat was vooral door de vechtscènes. Ja. En dat was een beetje... Ja, het is een idool. Ja. Idol figure. Sinds kind af aan. Schoolplein. Weet je wel. Dus het was echt leuk om te kijken. Al die moves voordat je iemand ging slaan. Zeker. The Way of the Dragon. Ja. Weet je wel. The Dragon whips his tail. Weet je wel. Dus dat. En ook gewoon in acht nemende de cijfers die mensen hebben gegeven. 3,5 sterren op Letterboxd, zoals ik zei. Rotten Tomatoes kon ik niet vinden. En IMDb 7.2. Wil ik de film 3,5 geven, man? Nu is je wat anders, jongens. Dat is de bedoeling van de... Ik kan me daar zeker wel in vinden. 3,5. Ja? Ook in acht nemen dat dit de eerste film van Bruce Lee als regisseur is. Het is niet echt een topfilm. En ik had graag wel nog meer films van hem willen zien. Als regisseur zijnde. Hoe hij zich zou ontwikkelen. Ja. Maar gewoon 3,5. Maar het is ook lastig. Ja. Sorry, ik ontbreek. Het is wel lastig om hoofdrol te spelen en te regisseren tegelijk. Hè? Ja, dat kijk, zo'n Tarantino die speelt wel in zijn films, maar een kleine rolletje. Ja, klopt. Dus, ja. Kan. Ik sluit me aan bij jullie. Ik vind het ook wel een 3,5. 3,5. Bizar. Er is één scène waar ik wel echt jammer vind. Want, dat Chuck Norris doodgeet. Ja, ik weet het, nee, man. Echt. Nee, totaal niet. Totaal niet, Oren. Dat vrij weinig. Maar je hebt die scènes dat hij messen gooit. Die Marshall Stars of zo. Ja, die
dingen die op potloden. Pennen lijken. Ja, inderdaad. Ik dacht echt in het begin van, gooi er nou een potlood of zo. Maar iedere scène, zonder pardon, hij gooit er 3 tegelijk. Hij raakt ze alle 3 precies in de handpalm. De laatste scène. Ja, maar jij beseft niet hoe goed hij was. Ja, ik denk dat hij is goed. Dat is het. Dat is het. Ze laten de hele film zien. Ik heb alles van hem op YouTube gekeken. Dat hij extreem goed is, laten ze de hele film zien. Alleen de laatste scène, dan moet hij hem gooien. Dan gooit hij hem 2 keer en dan gooit hij gewoon 1 meter, 1,5 meter, of eroverheen of langs. Lach aan de wind. De druk thuisvoordeel, ja. Het was een David Beckham penalty momentje. Ja, ik denk dat het is. Nee. Gewoon een belangrijke penalty. Schiet maar voor 30 de rest, meter ik vond het een goede film. Ik vond het leuk om te kijken. Maar inderdaad, het verhaal is niet sterk. En ja, het is niet bijzonder. Nee, is niet bijzonder. Nee. Maar ik vind hem ook niet echt denderend. Plot twist op het eind. Ja. Wat toch nog wel een beetje leuk maakt, alleen heel snel afloopt. Ja, 3,5 ook jij? Ja. Oké, okay. Nou, 3,5. Nou, dat is een 3,5. Ja. Dat is een 3,5 van ons. Moeten mensen de film kijken? Ik zeg ja. Ja. Probleem is wel, hij staat bijna op geen enkel streaming service. Hij staat op... Wij hebben nog gelukkig op VHS. Kom langs. hij staat op Dailymotion. Dailymotion? Dailymotion, ja. Met ondertiteling. Illegale versie. Nee, gewoon... Ja, wel. Maar ja, ja, okay, ja, dat is het probleem van degene die hem uploadt. En van Dailymotion. Ja, dus daar gaan we voor de rest niet over. Wil je hem kijken? Hij staat dus schijnbaar op Dailymotion. Nou, jongens, 3,5 sterren. Dat was het dan weer. Ja. Ja, we zijn aan het einde gekomen van de aflevering, jongens. Vergeet niet te abonneren. We zijn te vinden op YouTube, Spotify, Apple Podcast. Geef ons een like. Laat een review achter. Plaats een comment. Deel de podcast met je vrienden. Vergeet ons ook niet te volgen op Instagram en TikTok. We zijn te vinden op @TheVideoCorner. Ook op Facebook, TheVideoCorner. Ja, sinds kort ook. Sinds kort, inderdaad. Volgende week maandag zijn we terug om 8:00 ochtends met een nieuwe aflevering. Een reguliere aflevering. Yeah. Zorg ervoor dat je erbij bent. Cool. Jongens, bedankt voor jullie aanwezigheid. Jij ook bedankt. Jij ook bedankt. R.P. Bruce Lee. Bedankt luisteraars voor het kijken /luisteren. Hiermee wil ik het afsluiten. Ik ook. Een fijne dag gewenst. Ja. Doei. Doei. Hasta la vista, baby. Heb jij genoten van onze aflevering en wil jij graag adverteren in een van onze podcasts? Dat kan. Mail dan naar adverteren@back-corner.nl.